van niet. Na al die jaren moet je de deuren gaan sluiten na het weekend. Waarom is dat? Ze zeggen het is overlast. Ja. Maar het is meer de ene keer staat dit, de ene keer staat dit in de krant, de andere keer dat. Het wordt hier allemaal gerenoveerd, Rijnboogbank komt hier. En het wordt allemaal afgebroken hier tegenover, CD, de straat. En alleen dit gedeelte blijft staan. En dat stond ook in de Gelderland, denk ik. En de daklozen passen daar niet meer tussen. Hoe wil je ze dan opvangen? Ik krijg een andere locatie. Oh, dat is mooi. Waar ga je dan zitten? Nou, dat weet ik niet. Oh, maar je gaat naar een andere locatie? Ja, dat ja. Oh, dat is wel fijn. Dus het is niet zo van dat ze niet meer terecht kunnen? Nee. Oh, super. Alleen ze moeten even... Ken dag zijn, ken week zijn, ken 3 weken zijn. Maar ja, voorlopig samen, dat is wel gaaf natuurlijk. Ja, het blijft een groep wat er altijd een groot probleem is van iedereen en waar jij altijd omarmt, hè? Dat is een van de enige. Dat is mooi gezegd, ja. Je kan altijd hier binnenvallen, er is altijd wel iemand, er is altijd wel wat. Als je behoefte hebt aan mensen of wat dan ook, er is altijd wel wat. Wordt het een groot gemis voor jou? Ja, toch wel. Toch wel. Maar het is wel goed nieuws dat het in ieder geval weer nieuw komt. Ja. Ergens anders. Daar waren we allemaal heel blij mee. Hoe voel jij je nu onder dat je dit moet sluiten? Ja, het is niet anders. Ik heb goede steun van... ik word helemaal suf gebeld. En ik heb heel veel steun achter me. Gelukkig zijn niet alle burgers van Arnhem tegen de daklozen.